Wat is er mis met de vlag van Den Bosch? Mensen die mij kennen, die weten dat ik iets met vlaggen heb. Mensen die mij niet kennen en deze video nu zien, die weten dat nu ook. En mensen die mij niet kennen en deze video niet zien, hoi. Of nou ja, niet hoi dan. Ja, wat is er mis met de vlag van... Nee, wacht even. Voordat we verder gaan wil ik even zeggen dat ik het een fantastisch leuke stad vind. Ik heb daar geweldig leuke avonden gehad met fantastisch fijne mensen. Het heeft een mooi historisch stadscentrum met alle faciliteiten die je van een grote stad verwacht. En tegelijkertijd heb je toch ook die provinciale gemoedelijkheid, vriendelijke bevolking, leuke restaurantjes, creatieve mensen. Ja, wat dat betreft niets dan goeds over deze stad. Alleen die vlag. De vlag van Den Bosch. Wat is er mis met de vlag van Den Bosch? Laten we hem er maar even bij pakken. Wat is hier allemaal mis mee? Laten we beginnen bij de kleuren. Kijk, ik begrijp heus wel dat niet alle vlaggen turquoise en lila kunnen zijn. Maar rood, wit, geel en zwart? Iedereen die iets van vlaggen weet, weet waar rood doorgaans voor staat. Voor strijd, voor bloed. Als rood voor bloed staat, dan staat wit voor de pezen en de botten die uit de open wond tevoorschijn komen. En geel staat dan voor pus, want de wond is aan het ontsteken. En zwart betekent dan dat het aan het rotten is. Dat moet geamputeerd worden. Maar tot zover even de ongelukkige kleurkeuze. Waar het echt tenenkrommend wordt, is wanneer we kijken naar het kanton. Ten eerste, dat plaatje van die boom. Cruciaal voor een goede vlag is wat mij betreft dat deze makkelijk herkenbaar en makkelijk reproduceerbaar is. Je wilt een vlag op je wang kunnen schminken als er een feestdag of een sportevenement is. Nederland, rood-wit-blauw of geel-groen van Den Haag. Maar ook de vlag van Japan, wit, rode stip. Lekker simpel, lekker duidelijk. Geef een klein kind een paar potloden in de goede kleuren en die kan die vlaggen zo natekenen. Maar dan deze boom op de vlag van Den Bosch, dat is toch veel te gedetailleerd. Dat is toch niet toegankelijk. Maar goed, wat eigenlijk nog veel erger is de plaatsing van dat kanton. Waarom loopt die onderkant niet gelijk met een van de horizontale strepen? Dit ziet er toch gewoon uit als een plaatje wat er op het laatste moment is opgeplakt. Alsof ze eerst alleen een horizontaal gestreepte vlag hadden en toen dachten, ja, dat is wel heel minimalistisch. En dat ineens iemand zei, ja, ik heb nog wel een plaatje van een boom, dan plakken we dat er wel op. Ik bedoel, los van het plaatje van die boom zelf, die plaatsing, dat kan toch niet? En weet je wat het is? Dit is niet een vlag uit de 17e of 18e eeuw. Nee. Deze vlag is aangenomen, hier is voor het laatst goed over nagedacht, in 1999. 1999. 1999? Ja, 1999. In 1999 stond het halve land al vol met opleidingen voor vormgevers, voor designers. We hadden al lang en breed de beschikking over software als Photoshop en Illustrator. Dat kanton, dat had toch gewoon even aangepast kunnen worden. Ik bedoel, 1999. Als ik een goede journalist zou zijn, dan zou ik misschien de mensen die hierover meebeslist hebben wel kunnen interviewen. Maar ja, ik ben helemaal geen journalist en al helemaal geen goeie. En door deze video gaat de vlag van Den Bosch echt niet veranderen. Er zijn destijds ook geen grote protesten geweest toen de vlag werd aangenomen. Of althans, ik heb er niks over kunnen vinden. De mensen in Den Bosch hebben zich al lang neergelegd bij het feit dat ze een lelijke vlag hebben. Die leven gewoon vrolijk hun leven en kijken gewoon recht vooruit. Die kijken niet meer omhoog naar die wapperende vlaggen. Maar goed, ik liep hier al een tijdje mee rond en dat wou ik even met jullie delen.